When was the last time you spoke with your mom? Yesterday. Okay, yesterday may have been the last time you ever spoke to her. That's why today is the perfect day. Tell your mama you love her. Perfect day to boss up, handle all your business. RCJ, check it. Mami is een wonderlijke vrouw, Mami het is familiegebouw, mami is een engel wat gestuurd is om achterus te kijken. En mami klaar zo baie bereik, ik is trots op mami. En mami is mijn motivering, die ritaal tegen sterkstaande vrouw. Ja, daar tegen wat is vastgezet, dat ik kom door nog iets tegen. Toen een samgebed is, een baan wat ik kan gebreek wordt. En ik met die dagen wat ik en mami samen kon gerust en gewonderd. Hoe gelukkig kan ik net die wissen, mijn moeder zus die in zo'n leven te heet. En ik vind vrede in mijn hart om mijn mannen. Een ware blessing met de hemelse stem, een stem wat je hart aanraakt. En ik weet op en om zo nog trots geweest het. En ik zal alleen dat zijn mami zijn tranen af te vieren en niet honger te je. En mami is een moeder en een miljoen. En mami is een moeder en een miljoen. Moeder en een miljoen, ja. Ware moeder en een miljoen. Ware moeder en een miljoen. Moeder en een miljoen. Zo'n wonderlijke ziel met zo'n goede doel. Mami laat denk mij aan haar blom. Die blom wat ik moet beschermen in die storms van die leven van mami. Breng me vrede. En ik is lief van mami. Woorden is te min om te beschrijven goed. Mami van mij is. Mami mij geweest hoe sterk staan. Hoe maar aan de beide staan. Mami is een blessing van die hemel, ja. Een ware blessing van die hemel. Mami draagt die waarde van een diamant. Diamant waar ik nooit zal kan laten gaan. Van mami is een moeder en een miljoen. En ik hoop mami gaat nooit veranderen. Van mami is daar niet beste, ja. Mami is dan de moeder en een miljoen, ja.